Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Wij mochten Sagrabouatje op het Squalplein met een bal. Wat dreamen, fantaseren, waar winnen wij nog heel dal. Siebe waren astronaut en Melle miljonair. Wij konden vlenen naar uw toekomst staan, want uw wijzen dat leidt daar. En op squallen, zuismaster, door je best en werk je het. Daar word je alle keer beter van, als het leven letter wordt. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is alles beter? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert, we bij een bijzondere gast onder de tafel. En die tafel zit dit keer net in een Omroep Friesland café, maar in het Posthoestheater op het Jereveen. Dat had alles te krijgen met het project van Adrie de Boer, waarbij hij de muziek en vooral ook de teksten van Stef Bos oerzet had naar het Friesk. Vandaar dat we ook de nieuwe single van Adrie de Boer in gearworking bij diezelfde Stef Bos aan het begin van dit programma draaien. Het heet Is Dit No Letter? Een theatervoorstelling, het verhaal natuurlijk en een volslijn album. Wat een verhaal voor Adrie de Boer. Begon altijd en verlien natuurlijk met een idee. Andries de Jong hielp hem daarbij hier vanuit Friesland. En het wie uiteindelijk Stef Bos die daar A, heel erg enthousiast over wie, maar B, en dat jij niet beleven bij de single, direct nog om bijwerken had. Daarmee wie het ook een grote eer om Stef Bos te spreken over zijn muzikale carrière, zijn libben. En natuurlijk wat hij vindt van dit hele Friestalige project van zijn werk. Stef Bos, aan tafel in het Posthuistheater op het Jereveen. En dan ga je maar één eerste vraag altijd, die ik altijd stel. Hoe is het? Ja, goed. Het is een beetje druk, maar ja, dat is goed eigenlijk voor mij. Een beetje toerend is een intens leven. Maar ik speel even alleen en ik heb heel veel vrijheid gecreëerd in een voorstelling die waar mensen verzoekjes mogen insturen. Dus ik krijg elke avond, dwing ik mezelf een andere setlist te spelen. En op mijn leeftijd, 62, is dat heel goed. Dan moet je niet te veel vast gaan zitten in gewoontes. Maar ja, we leven in een vreemde tijd. Maar dat hebben we allemaal, denk ik, als je naar de wereld om je heen kijkt. Ik heb het gevoel, ook met mijn kinderen, dat je af en toe de wereld wat kleiner moet maken. Dat er zoveel op ons afkomt. Dus als je vraagt, met mij gaat het goed, met de wereld wat minder. Ja. En dat pak je wel mee op een podium. Dus als ik vanavond hier in Heerenveen begin en ik heb 4 uur in de auto gezeten uit België daarnet, en dan krijg je weer van alles om je heen. Vind ik het ook wel fijn om dat in een voorstelling te verwerken. Zonder dat het over het nu gaat, maar ik wil dat de mensen in die zaal uit de tijd getrokken worden even. Want wij zijn allemaal worden plat gebombardeerd met nieuws, hè. Kist het wat hoor? Ik bedoel, zit er op een gegeven moment een soort rem op van, nou doe ik alleen maar even muziek op de radio? Of? Ja, mijn rem is de voorstelling. Ja. Maar als ik opga, bestaat het allemaal niet meer. En ik begin ook met een nummer, ik heb het nu van het weekend herschreven, van de laatste nieuwsberichten, dit en dit en dit, weet je. Het licht gaat uit, mensen zitten in de zaal, tijd om op te gaan. En dan begint er een ander verhaal. Een beetje een verhaal wat we nodig hebben, wat groter is dan ons eigen leven, denk ik. Kist die wat afsluiten van de werkelijkheid in dat opzicht? Net alleen dat zien ze vasthouden. Door haar band, door zijn leven, door reizigers en protten. Ja. Maakt die protten zwaar? En kist wat met die stress ook meer, of net? Ja, nee, dat... Spelen en toeren wordt steeds makkelijker door de jaren heen. Omdat ik ontdek, het gaat helemaal niet om mij. Dus dat deel van spelen, daar heb ik eigenlijk nooit last van gehad. Ik heb het alleen een keer toen we met de band, ik deed een voorstelling met de band. Maar echt top jongens, de gitarist van Brian Ferry, dat is een Belgische jongen, Tom van Stiphout. De bassist van Julien Clerc uit Frankrijk, Evert Vrees, ook een Belg. Mark Bonne.
En dat was de eerste keer in juni vorig jaar, of ik denk mei, dat we in Leuven in première gingen. En ik voelde dat level. Dat als ik zo alleen ben, dan kan ik lekker aanrommelen. Maar opeens die jongens, die hadden zoiets van, en daar ligt de lat. En toen, dat was voor de eerste keer in 30 jaar dat ik zoiets had, Bos, dan moet je even springen, jongen. Even de kriebels. Ja. Hoe noem je dat weer? Viral jeppen? Ja, 4 jaar. Ja. Ik moet even die polstok pakken en over die sloot heen. Terwijl ik dat normaal niet heb, omdat ik zo het gevoel heb, als ik begin te zingen, weet je, ik moet het liedje dragen. Ik zit hier niet vanavond om mijn eigen ziel en zaligheid. Je moet het liedje dragen, eigenlijk, ja. Wat zit er beter in? De teksten of de muziek? In mijn kop. Ja. Ik denk dat ik steeds meer naar muziek evolueer, eigenlijk. De akkoorden, de solootjes. Ja. Ja, die teksten die zitten er sowieso in. Weet je, omdat op het moment als je tekst schrijft, is een beetje als je een toneelstuk speelt. Als ik, stel dat dit een toneelstuk zal zijn, weet je, dan weet jij ongeveer wat jij moet zeggen door wat ik zeg. En zo zit een tekst als het goed is in elkaar. Ik heb wel eens teksten van iemand anders die je moet proberen te zingen. Ik had het er 2 geleden, denk ik, bij een tekst van Claudia de Breij. En ik moest dat met haar doen. Ik kreeg die tekst niet in mijn kop. Omdat ik zag de logica niet van bepaalde zinnen. En dat heeft niks met haar tekst te maken, maar met mijn brein eigenlijk. En dus de meeste teksten, ja, die zitten erin geramd. En met muziek, dat laat ik heel graag over aan het moment zelf. Dus ik kan ook vanavond, ik denk dat in die verzoekjes voor Heerenveen zat Wodka een paar keer, een liedje van mij uit 91. Toen dacht ik, dat moet ik toch eens een keer, moet er toch eens een keer Bokma van maken of zoiets. Ja. Weet je, Maar dat gaat wel 30 jaar waarom dus. Ja. Ongelooflijk. Ja. Had je hem dan voort paraat? Bijna paraat? Ja, altijd paraat. Toch wel, hè? Ja. Ja. Zo, als ik niet meer paraat ben, dan moet ik hier niet meer gaan zitten, joh. Nee, dan... Ik vind het te gek. En wat ik doe om het toeval toe te laten. En het hier en nu te zoeken. Dus dat vond ik ook het lastige vorig jaar, toen we echt een gestructureerde voorstelling hadden. Ik voel dat ik dat ook in mijn binteksten, weet je. Ik zou het verschrikkelijk vinden om elke avond precies dezelfde grap op precies hetzelfde moment te maken of het dingetje te vertellen. Dus mijn paraatheid is mijn imparaatheid. Is dat een keer van de Rijnwest dat we best ooit eigenlijk een beetje in de cabarethoeken begonnen? Ja. Maar dat is teksten betekenen en uitvieren. En zeker Ja. als het maar meerdere op het podium Ja, staan, ja. dan heb je een script en daar haast hij maar rond te horen. Maar Ja. op een gegeven moment is het wel bewust de keuze maken om de muziek in te gaan. Hè? Misschien heb ik die, ja. Ik weet niet wanneer het bij mij gebeurd is. Ik kwam uit cabaret, 81, zo de kameretten, met een vriend van mij de publieksprijs gewonnen. En toen voelde ik het wel kriebelen. Maar ik zat vorige week met Diederik van Vleut en Peter Heerschop in de kleedkamer. En die zijn zo snel, die jongens. Dan ben ik echt een trage provinciaal, hoor. Die zijn zo snel dat ik ook tegen ze zei, kijk, daarom ben ik nooit cabaret gaan doen. Er zitten wel elementen van het cabaret in de voorstellingen voor mij. Weet je, als ik kan wel eens zo een stand-up doen. Ja, en de schurkstek wordt in de kleinkunst doen natuurlijk. hè. Ja, Dus, maar ik vind het wel, weet je, het voordeel van muziek is dat je het kan brengen naar een universeler niveau. Dat klinkt nou een beetje groots. Maar alles wat met taal, en ik ben nogal een taaljongen, alles wat met taal te maken heeft, dat is onderhevig aan de tijd. Daar zeg je ook iets, beweer je iets. Weet je, zeg ik vind dit of ik vind dat. Ik begin nu deze voorstelling gewoon Alle Menschen weer een Brüder te spelen van Beethoven. Gewoon de melodielijn. En dat is zo'n schone melodie. En letterlijk een schone melodie. Die is heel helder en transparant. En dat is precies wat deze tijd nodig heeft. Ik denk even, niet Bos die nou weer van allerlei dingen loopt te beweren. Laat Beethoven maar gewoon even aan het woord. En en dan een beetje op zijn Keith Jarrett staan zo rond improviseren. En dat is zo zalig. En dan ontdek ik ook waar het gaat om taal, dat de woorden die je kiest om te zingen, en dat is ook te gek aan dat project wat Adrie de Boer gedaan heeft met die nummers voor mij, dat is niet letterlijk naar het Fries vertalen, maar de klanken zoeken die je nodig hebt om dat gevoel over te brengen.
En dat is eigenlijk het interessantste voor mij nu aan zingen. Dus de muzikale kant. De woorden, de teksten, het zal wel, weet je. Moet je wel je best voor doen dat er een paar goede zinnen voorbij komen. Er is wel een verhaal te vertellen, hè? Ja, maar als je ze niet geloofwaardig uit je strot krijgt... Ja, hou dan maar op, ja. Ja, dan kun je hele poëtische zinnen zingen. Maar ja, dan wordt het intellectuele flauwekul. Hier dat er ooit in zitten, dat is de oude puur componist worden woest. Nou, Of is dat podium toch wel een levensader, zeg maar? Ik ben natuurlijk wel begonnen eigenlijk met liedjes voor anderen te schrijven. Voor mijn toenmalige vriendin in België en voor Clouseau. En ik denk dat het bij toeval... Ik had een demootjes voor mijn toenmalige, op zijn Vlaams gezegd, een lief. Hè? Mijn Vlaamse lief. Had ik naar de platenfirma gestuurd waarmee zij werkte. En die deden Boudewijn de Groot ook. En de Boy zat daarbij en zo. En die hoorden die demo's. En die zeiden van... laat die vriendin van jou maar even links liggen. We gaan met jou een plaat maken. Bel maar af. Ja, dus eigenlijk had ik wel... en het blijft voor mij ook altijd vast... Het maken van dingen vind ik het mooiste. En sterker nog, een stap verder. Ik heb nu voor een documentaire... Een heel raar verhaal... die zich afspeelt in Albanië... gewoon de filmmuziek gemaakt. Echt thema's. En zo daar rond gaan zitten werken. En dat was voor een verhaal over een soort Mandela, zeg maar, van Albanië, die ik kende. En alleen muziek is ook wel te gek, hoor. En ik ben natuurlijk kom uit een taalland. Maar als je geen woorden nodig hebt... Nou ja, het begon van Beethoven. Ik denk van ja, als de klassieke muziek... Ja. Als dat oneermst, om het zo maar zo te drukken. Weet je dat om Bach dwars te komen? Of, Oh, Bach is ook prachtig. Ja, Daniel Loos heeft daar ook iets mee, hè? Ja. Maar Bach is bijna een muzikale mathematica, hè? Dat gaat bij Beethoven... ik heb dus Bach, Beethoven, Bos... het zit allemaal in de B, hè? Brahms. Ja, precies. Ja, Brachmaninov. ja. Bjostakovic. Ja. Nee. Billen, ja. Dop Billen. Ja. Badri de Boer. Nou zo klaar. Badr, nee, laat Al het goede begint met een B. Ja, hè? Nee, maar het fascinerende als je... nu komt er een hele rare voorbij. Ik weet niet of je dat weet, maar ik ben een afstammeling van Sweelinck. Daar ben ik later achter gekomen. Via zo'n programma op de Nederlandse televisie Verborgen Verleden. Daar ga je een hele DNA... Ja. Kijk, er zijn een heleboel afstammelingen van Sweelinck. Maar ik vond het wel te gek dat ik op het einde van die uitzending... mocht ik in de oude kerk zitten achter dat orgel... waar hij gezeten heeft, op die plek. En dan gaat er wel wat door je heen, hoor. En het fascinerende is dat Sweelinck eigenlijk de inspiratie is geweest voor Bach. Omdat dat begon de vraag tussen Bach en Beethoven. En Bach, dat is voor mij zo... Daar word je, ook al ben je volstrekt atheïstisch... dan word je heel religieus van als je daar naar luistert. Hè? De Matthäus Passion en je bent vertrokken. Maar bij Beethoven, wat ik van Beethoven te gek vind... dat was ook een denker. Ja, Bach was een super componist en die hoefde misschien zelfs niet te denken, want die heeft zoveel geschreven. Maar Beethoven was een grootste denker, was een romanticus. En dat hebben wij in deze tijd enorm nodig, want wij worden gedictatuurd door pragmatisten. Mensen die macht willen vasthouden en niet grootser denken. Dat zie je op het moment overal op de wereld. Daarom is er zoveel gedonder. Er zijn mensen die hun ego niet onder controle hebben. Nee, het is schaamteloos bijna. Ja. Hè? Nou, nee, bijna niet. Het is schaamteloos. West-narcisten, hè? En het komt steeds Dus dichterbij. meer Beethoven, Dommelaan Nieuwenhuis was ook zo'n figuur. Maar een paar Friezen. Friezen hebben altijd goede dominees afgeleverd. Bij ons in het dorp in Veenendaal waren allemaal Friezen. Arwert en Verwerda en zo. En dus, maar mensen die groter kunnen durven denken. Daar zitten ook wel een paar klootzakken tussen natuurlijk. Maar dat missen we wel in deze tijd, hoor. We hebben ook 30 jaar politiek gehad van... hoe heette die man ook weer? Nee. Met goede intenties, Rutte. Weet je, het gaat niet... Ik ben hem een paar keer tegengekomen en dan... Ik zei ook een keer tegen hem, ik zei, je bent een goede stuurman... maar we hebben een kapitein nodig die de sterren durft te lezen.
Misschien was hij wel, ik ben geen VVD-stemmer, maar de juiste man op de juiste plaats. En Denk ik ook. En is het nu klaar? Ja, want nu praat iedereen opeens over visie. En daar word ik ook wel een beetje bang van. Dan denk ik, menen ze dat nou? Of daar heeft er een of andere gasten in de oren gesproken van laat het woord maar een keer vallen. Nou ja, en dan kom je alweer op het punt, wiens visie dan? Ja. Ja, weet, dat moet, ik denk dat je, ook als je muziek maakt, als je een theater in gaat, je moet een... er moet een soort noodzakelijkheid zijn, ook om een liedje te schrijven. Dat moet eruit urgentie, dat is een schoon woord. En dat mis ik, dat heeft deze tijd weer nodig. En ik ben een optimist, ik geloof in cyclussen. Dus dat gaat weer terugkomen. In de politiek ook, en wereldwijd. En dan krijg je zo dat gevoel dat we hadden toen die muur naar beneden donderde in Berlijn. Denk je, nu gaat het allemaal goed komen. Maar toen hadden die Amerikanen weer opeens het idee om Irak binnen te vallen. Ja, toen was het weer naar de kloten natuurlijk. We weten er elke keer weer een zootje van te maken. Nou goed, kijk maar naar... Maar ook heel veel schoonheid ervan te maken. Hè? Ja, ja. Ja, daar zijn artiesten voor en mensen die mooie muziek kunnen maken. De beste hoe in je van. Bitterlief, die laatste album. Has die ook op die manier... Dus trouwens toch een bepaald soort idee uit en bij een bepaalde houding, visie, hast die plaats ik maken met dat gevoel van ik ging lekker zitten knoeien en te rotzooien? Nee, eigenlijk niet. Het was het. Hier is een plan? Heb ik een plan? Ik heb wel een paar plannen, maar of ik ze uitvoer, dat is ten tweede zo. Maar is voor deze plaat een plan? Ja, maar dat komt door de producer eigenlijk. Ik had sinds 92 had ik een plaat gemaakt met Boudewijn de Groot als producer. En daarna, en dat was een heel fijn proces, veel van geleerd van hem. En, ongelooflijk precies man, hè? Goh! En hij heeft een boek geschreven, hè? Of nee, iemand heeft een boek over al zijn nummers geschreven. Ja, maar ik denk dat hij het voor het grootste deel zelf heeft geschreven, hoor. Denk het ook, ja. En daarin staat dat tussen de liefde en de leegte die hij voor mij die ik met hem gemaakt heb, vindt hij een van de beste Nederlandstalige platen. Hij had het al een keer tegen mij gezegd, zeg Boudewijn, dat ben ik niet mee eens. Ik moest mijn stem nog vinden op dat moment. Ik zeg, er zitten wel liedjes op, zoals Tussen de liefde en de leegte en Ik heb je lief. Ja. Maar hij, die gaat in dat boek ook, die gaat er helemaal voor. In elk geval, ik zit samen met hem in de studio in 92. Met toch een soort levende legende. Dus daar moest ik ook vanaf, weet je. En dat werd eigenlijk heel fijn op het moment dat hij tegen mij zei van... Je weet toch dat ik mijn eigen leven niet zing? Dat was natuurlijk toen zo. Hij zong teksten van Lennart Nijg. Maar geweldige composities, hè, van Boudewijn. Ik bedoel, dat is de Bach van de Nederlandse kleinkunst, hoor. Ja, hij is de grootste. Ongelooflijk hoe die Malle Babbe of Jan Klaassen is trompetter of de Eenzame Fietser. Hoe slim die composities in elkaar zitten. En dus dat was de laatste keer dat ik een soort herder had gehad als eenzaam schaap. Die mij door de wei leidde. En toen, vanaf dat moment, alle platen die ik gemaakt heb, heb ik samen alleen of samen met de band gemaakt. Dat je gewoon de studio ingaat en je hebt niet iemand die de leiding heeft. Dus, lang verhaal kort, voor Bitterlief. Het was coronatijd, er was tijd. En ik dacht, ik moet wel eens een keer met een producer werken om een beetje feedback te krijgen. Iemand die me af en toe een beetje peper in de achterste duwt. Beetje houvast ook. Een beetje houvast, maar ook vooral omdat ik zat in een veel te comfortabele situatie. Met de band ook. Wat we deden, konden we. En dat was een mooie gewoonte geworden. Maar ik had al een paar jaar, en de jongens in de band ook zoiets van... we moeten dat een keer door elkaar schudden. Af en toe moet je leven een keer door elkaar geschud worden. In dit geval dan bewust. En toen heb ik een van de beste producers in België... daar had ik al een beetje vizier op, Jo Franke, is dat. Die deed Novastar, Admiral Freebie, maar doet ook Sas, die Franse zangeres, Bart Peters. En het is een integere gast, maar wel een beetje streng. Ik noem hem ook Obertonbaanvurer. Hij heeft een beetje een Duitse uitstraling, in de goede zin van het woord. En daar ben ik mee in zee gegaan. En toen werd het, als je zegt, toen werd het een plan. Want die had zoiets van, zijn Antwerpen, een gast van Antwerpen, die praatte zo. Die zegt van, ik wil alleen liedjes zonder houdbaarheidsdatum. Ik zei, oké, joh, maar want ik dacht van dat nummer of dat nummer. Nee, dat is te actueel en dat is te geëngageerd, daar wil ik niks van weten. Ik wil liedjes hebben zonder houdbaarheidsdatum. En het moet uw laatste plaat zijn, dat zei hij ook. Okay. Je moet het gevoel hebben dat het uw laatste plaat is. Dat je daarna
onder de grond gaat. Dus al je essentiële nummers moeten erop die je nu hebt. Want ik heb dan een mapje Afrikaans, ik heb een mapje dit en een mapje dat. En ja, godverdomme, zo gaan we niet beginnen. Hè. Zo gaan we niet beginnen. Je moet uw beste nummers. Het is uw laatste plaat, dus uw beste nummers moeten erop. En dat was eigenlijk het plan. En toen zijn we met Bitter Lief... Wat ik heel fijn vond, dat ik kwam met stukken af... en dat er opeens iemand tegen mij zei van... Dien een tekst. Volgens mij kunnen dat beter. Hè? En dan zeiden mensen tegen mij, laat je dat zo... Ik zei, ja, ik vind dat top. Kreeg er net de kriebels van dus? Nee. Ik vind want dan, dat daagt mij uit. Plus, en dat was met een tamelijk jonge producer... die, ik weet niet of je Tamino iets zegt. Dat is een geweldige singer-songwriter. Die gaat de hele wereld over, denk ik, half Egyptisch... half Vlaams-Nederlandse afkomst. Maar dat is echt een grote jongen in het buitenland. Die doen zij ook. En die Pieter Jan, dat is een jonge gast uit West-Vlaanderen... Toch het Friesland van België zo, weet je. Met een aparte taal en cultuur. Die begon ook al zo tegen mij, zo van... over zinnen. En ik vond dat fantastisch. Want ik denk, je kunt altijd terug met de tekst die je hebt. Je kunt altijd terug naar wat je hebt. Als ik jong was geweest, had ik me aangevallen gevoeld waarschijnlijk. Nu heb ik zoiets, kom maar op. Nou ja, het is niet vaak andersom. Ik denk, ik doe 30 jaar mee. Ja. Waar bemoei je je mee, weet je? Maar dat had dus Ja, maar net. dat heb ik wel bewust gezocht. Kijk, ik had wel zoiets... Ik werk met die Jo Frank en met die Pieter Jan... om een beetje een spiegel voorgeschoteld te krijgen. En ik heb sindsdien ongelooflijk veel plezier weer in het maken van nummers. Omdat dat ging ook over akkoordenschema's. Om te kijken welke toonaard weer het zingen. Daar denk ik nooit over na. Je begint gewoon op de piano te spelen... En ik denk dan niet, nou moet ik eens een toontje hoger of lager. En zij begonnen echt te zoeken, wat is nou het gevoel van het nummer... en wat vertelt de toonaard daarover... en hoe kunnen we die zo sterk mogelijk aan elkaar koppelen. Ja, dus ik zat opeens weer op school. Nou ja, maar wel een leuke school. Dat kan ik me voorstellen, ja. Maar dat ben wel hele processen, de opnames, Ja. het bijschaven. Ja, dus dat was het plan. Weet je, we zijn begonnen met alleen piano en gitaar op te nemen. Bij mij thuis eigenlijk. Want ik heb zo'n oude varkenstal waar je goed kunt opnemen. En zo'n goed biotoop natuurlijk. Varkens zijn intelligente beesten. Ja, absoluut. En heel sociaal ook. Ja. Ja. Of ze muzikaal zijn, weet ik niet. Dat weet ik ook niet. En dat was een plan ook van Jo, had hij ook nog nooit gedaan. Om eerst, dus wat is het kerninstrument, dus op gitaar of piano. En daar een track van vast te leggen, zo stem en het akkoordinstrument. En toen las ik later dat Good Old Boys van Randy Newman, u niet geheel onbekend denk ik, prachtige plaat, is ook zo begonnen. Gewoon dat die Randy Newman, omdat dat schijnbaar nogal moeilijk lag in een band om met hem te spelen. Eerst al die stukken alleen stem en piano. En daarna is er pas zijn de arrangementen erop geschreven. Ik wist dat niet, maar zo ging Jo eigenlijk ook te werk. Dus soms speelde ik zelf, meestal Bart van Kanegem of die Tom van Stiphout die bij Milo en bij Brian Ferry speelt. Maar wel topmuzikanten. Dus ook mijn band had er niks mee te maken. Het was even lastig in het begin. Want ik had zoiets, als je met een producer werkt, moet je hem echt vrij baan geven. En dus die zei van, ik wil met die werken, met die en met die en met die. Dus dat was een beetje het hele proces. En Produceert, de producer in de studio zwart voor de knopjes en de sound natuurlijk. Ja. Het produceren op zich, de muzikant die skiest, de locatie. Doe je dat al jezelf of niet? dat deed ik altijd zelf, maar Ja. dat heb ik nu echt bij hem gelaten. Ook dat deel, Omdat zeg ik maar. zoiets Ja. had, weet je, als je dan toch in een heel ander vaarwater terecht gaat komen, Ja. dan moet je all the way gaan. Ja. En als ik dan met de gitarist met wie ik speel had gewerkt, dan was daar weer die gewoonte in teruggekomen. Ja. En, Weg van de het is patronen. een heel verantwoord vreemdgaan eigenlijk. Goed Hè? zo. Ja. Zonder dat misschien het bed gedeeld wordt. Wie zal het zeggen? Maar, Dat laat het midden. Ja. En heel goed voor een huwelijk. Wat me opvalt is, hij is warm, heel warm geproduceerd. Vind ik mooi warm geluid, maar niet plat geproduceerd. Nee, het is heel transparant en open. Ja, echt die stem. Ja. Daar zit net 20 filters voor in. Ja. Nee, het is hij Dat is dan zijn keuze of komt hij zelf ook mee? Maar hij zei het moet die laatste plaat wezen, maar ik een eerlijke plaat wezen, denk ik, of niet? Ja.
Ja, het moest allemaal transparant zijn. Ja. Het is wat het is. En we hebben hem ook Want zo alles kind gespeeld. terug software Ja. en computers in. Hè? Ja, nee, je kunt all the way gaan natuurlijk. Het is voor hè. mij een Bachmeidje weer zo. Maar Ja. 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 Nee, Maar er is ja. niks. Er is eigenlijk niks. Nee, ik begrijp wat je bedoelt. Want je kunt tegenwoordig ongelooflijke dingen doen. Maar het is allemaal blijven opgenomen. En that's it. Ja, want ik ging op de stream en ik denk, hey, en toch Jerk bepaalde brekbare stukjes erin. Ik denk, hey, dat is een keuze, om het heel flauw te Ja, zeggen. en ben ik met iets bezig. Dat heet Mannen. Ik denk met al het hele woke gedoe de hele tijd. Ik denk, het wordt tijd om eens weer een statement te maken. En daar had ik al een paar... Zijn die er nog, man? Ja. Bestaan er nog mannen? Verschillende soorten. Dat meer, ja. Maar ik had al een paar jaar met de band zo het idee, weet je, om een plaat te maken met, eigenlijk een soort projectplaat over archetypische mannen. Van Robespierre tot Bram Vermeulen, of mannen zoals ik ze ben tegengekomen, die voor iets staan. Zo Bram Vermeulen, dat is zo de soort grote mond met het kleine hart, maar een geweldige gast. En een soort waterval van woorden. En Robespierre is de idealist die zich totaal vergrijpt en eigenlijk wordt waar hij tegen was. En zo allerlei types. En dat is een plaat, maar die is er eigenlijk ook al. Die is eigenlijk al klaar. Nog niet gemixt, maar dat is pure, echte rauwe blues en jazz. Dus dat is iets totaal anders dan dit. Dus, want ik ben ook een muzikale omnivoor. Weet je wat dat betreft? Het thema van waar het over gaat vraagt om een soort van muziekstijl. Dus in het geval van Bitter Lief is het dan inderdaad bijna klein. Alles is tamelijk klein en transparant gehouden. Dat er niet te veel in de weg staat. Was een duidelijke keuze van jou. En voor mij ook, weet je. Want ik had zoiets van, ga maar mee in dat bad. Ja, dat moet gewoon beginnen. Dus het beginnummer heet En wij vergeten soms te dromen. Maar dat heette eigenlijk van origine Reis door de tijd. En de eerste zin, het is een reis door de tijd. We zitten in een trein, het landschap schiet voorbij. En wij vergeten soms te dromen. Dat was het eerste couplet origineel. Dus die Jo Franke zegt, maar wat zou er nou gebeuren als je die eerste 3 zinnen gewoon weggooit. En je begint gewoon met En wij vergeten soms te dromen. Ook staand in het akkoord. En dat is een keuze, weet je, dat je dan... Ik vind dat tof om te proberen. En uiteindelijk is het dat geworden. Heel stiekem zing ik hem nog wel eens live met die eerste 3 zinnen daarvoor. Maar eigenlijk is het nummer... En dat is een goed voorbeeld van wat er dan gebeurt. De begins als het ware, ik voort in de derde versnelling. Ja. Niet rustig optrekken dus. Nee, want meestal zijn je eerste zinnen zo een beetje... Opbouwen, zeker het begin van het album. Ja. En dat begint ook gewoon alleen met stem, denk ik. En wij vergeten soms te dromen. En dan valt het eerste akkoord in van de piano. En dat is eigenlijk, heb ik nog helemaal niet over nagedacht. Vertelt dat precies hoe we aan die plaat gewerkt hebben. Dat is zo, haal het maar even weg. En nog 3 zinnen weg. En wat zou er dan gebeuren als je gewoon met de 3e zin of de 4e zin begint als openingszin. En ik ging mee. Ik was een klein jongetje. Ik denk, ik ken de Efteling nog niet, maar ik ga die achtbaan wel eens in. Dus we zien wat er gebeurt. Ja, lang leven het avontuur. Ja. Wist je toen Boudewijn de Groot? Ja. Mooi verhaal overigens. Die is ook in het Fries vertaald. Ah ja? Ja. Wie heeft dat gezongen? Nou, hij wil zijn eigen wist dat hij in Friesland verhuisd is voor een Voor toen in die communiteit. hij wil het zelf doen. Dus hij had eigenlijk die tweede plaat, Boudewijn de Groot in het Fries, had hij zelf geproduceerd. Zijn eigen wies is Boudewijn de Groot dan weer. Is dat echt? Ja, serieus. Die had hier, ik denk een jaar hier in Friesland bivakkeerd. Maar dat was het in de tijd Overigens dat op een hij in fantastisch die... landgoed, dus het wie geen straf voor hem. Maar dat was wel leuk, want dat hele project is een enorm succes geworden hier in Friesland. Maar hij kwam dus weer een stap verder terug, want toen is het de Boudewijn de Groot kreeg. Ik denk, dat vertel ik die toch nog even. Die is hier echt in de studio zitten en die had mij geproduceerd. En een aantal dingen had hij weer op na ingezongen. In het Fries. Wauw. Ja, dat is een fantastisch verhaal. Ja. Maar goed, Maar wanneer is dat gebeurd? Vlinier. Ja, dat zijn 2 gemaakt. Ja, de tweede waar die zelf heeft geproduceerd is vorig jaar. Ja. Dat is fantastisch. Ja, mooi hè? Nu stijgt mijn respect wel voor de oude Nou, ik had eer om bij dat opnameproces te mogen zijn, een beetje op afstand. En ik heb die man aan het werk gezien. Dat wie echt kippenvel, ja. Mooi hè? Ja, hij is een manierist. Ik zat met hem in de studio. Ja.
En ik denk, hij was ook een paar jaar in Amerika was hij geweest. Toen met zo'n soort cursus volgen in arrangeren en compositie. En dan zit er opeens zo'n type naast je. En hij is redelijk ingetogen. Sommige mensen vinden het een beetje een sphinx. Maar dat is het niet. Je moet hem... Het is maar van weinig woorden. Voilà. Ja. En dat is voor sommige Nederlanders niet gemakkelijk. Want dan worden ze onzeker over zichzelf. Nou ja, dat zeg ik mij, die artiesten die het uitnoegen waren om mij te doen. En sommigen die zochten een soort... Nou, in ieder geval een erkenning dat ze er binnen in zo'n ruimte. Maar hij reageerde soms de eerste 10 minuten helemaal net. Nee. En ja, dat soort geweldig. Ja. Ja, maar weet je, nu heb je een En dat- titel van een nummer, hè, wat je net gezegd hebt. Ja. Dat zit nu in mijn kop. Oké. Een man van weinig woorden. Ja, ja. Zo simpel is het. Ja, ja. Wat een mooie titel. Want dat is hij. Ja. Maar zij is Boudewijn de Groot in het Fries Talon kwam. Dat is een heel bijzonder man en een bijzonder project. Ja. En, maar goed, nou hebben we Stef Bosik in het Friesk. Dat ik maatje een mooi brechtje. Er komt een verzoek hele binnen. lange brug was Ja, het. ja, maar ik hou van lange bruggen. Oh, jij ook. Wat vond je van het originele idee eigenlijk? Want er staat hier die op het schouder te slaan. Ik zeg van, hé meneer Bos. Hij wil wel eens van het Fries gehad. En wat zoen je ervan vinden om het in het Fries te doen? Ja, ik bedoel... Het heeft niet zoveel te maken met dat je ego gestreeld wordt. Want daar gaat het niet om. Nee, ik hou- maar prikkelt het tij? Want je bent gebeurt- wel met het Zuid-Afrikaans bezig. Ja. Je kunt van geweldig Vlaams praten. Nou, het Nederlands, dat is die memmetaal, moedertaal. Maar eerst het Fries, dat zit natuurlijk net in die beleefwereld. Ja, maar het is voor mij wel... En bedoel, de Friezen zullen niet altijd overeenstemmen met wat ik nou zeg. Maar het zit natuurlijk in een soort Angelsaksisch-Germaans bad. En de Angelsaksische talen komen ook komen van de Saksen. En die zijn de Noordzee overgetrokken. En wat ik fascinerend vind, waar ik steeds meer met ouder worden achterkom... Ik voel me thuis op plekken waar ik een klank hoor die ik thuis kan brengen. Of het nou Fries, Deens, Noors, Zweeds... zelfs tot aan het Gaelic, alhoewel dat weer een hele andere taalgroep is. Maar ik was laatst in Schotland, joh. Nou, het soort mensen vind ik geweldig. En het heeft te maken, Duits heb ik het ook. De klank waar ik mijn moedertaal herken, daar ligt voor mij de ontroering. Dus ik vind Frans en Italiaans vind ik prachtige talen. Frans heb ik ook gehad op school. Maar ik voel de ondertoon niet. Ik kan niet die taal bij zijn kloten pakken. Trek het niet net. Ja. En dat is een heel instinctief gevoel. Dus op het moment dat de opmerking komt van Stef Bos in het Fries te vertalen... en ik zag die eerste vertalingen, wat ik heel belangrijk vind... je moet niet te eervol zijn ten aanzien van het origineel... want het gaat, als je naar een andere taal vertaalt, moet je een andere ziel pakken. En de ziel zit wel in het nummer, maar de taal heeft ook een ziel. En die moet je proberen samen te schakelen. Als je letterlijk gaat vertalen, dat vind ik verschrikkelijk. Dus de eerste vertalingen die ik te zien kreeg, denk ik, wordt soms beter dan het origineel. En dat is niet om lullig te zijn, maar je krijgt opeens... Ik denk dat in mijn hoofd hoorde ik terug. Dat is een liedje van een cd De Ridder van Toledo. En ik hoorde dat terug en denk ik, shit, als ik nou die tekst weer zou moeten schrijven... zou ik een aantal dingen... Weet je, dat bevrucht weer op de een of andere manier. Omdat iemand anders ermee bezig is geweest. Dus daar heeft het wel mee te maken. Je kunt dingen ook heel slecht vertalen. Dan was ik misschien niet zo enthousiast geweest. Maar toen dat hele plan naar voren kwam... Ja, daar word ik wel heel gelukkig van. En nog geen eens omdat het liedjes zijn waar ik bij betrokken ben. Weet je, die ik meegeschreven heb of die ik zelf helemaal geschreven heb. Dat is eigenlijk niet de bedoeling. Maar het feit dat iets wordt... overgedragen, hoe moet je dat zeggen, wordt... Nou, dat wil ik in een andere context zetten eerst. Hè? Ja. En ik vind het Fries een fantastische taal. Waarom versteert u het trouwens? Ja, dat is... Doet dit al je op gevoel of net? Nee. Dus toen ik klein was, en dat blijft ergens dus hangen. Dus als jij net begint, er was één moment met die paraatheid dat ik even bij moest schakelen. Maar voor de rest ga ik terug naar toen ik 6, 7 jaar was. Vanaf eigenlijk al vroeger. Mijn ouders hadden een juwelierszaak. En degene die eigenlijk bij ons half in huis woonde... en ook zo'n tweede moeder was een Friesin. Vogeltje bij Brandy. En die praatte, ik denk uit gemis van haar eigen cultuur. Haar vader was hoofd van een school. Ergens daar, ik denk in het zuidoosten.
van Friesland. En ik denk, uit gemis van een taal praten ze de hele tijd Fries met mij. En ik zag die eigenlijk in het begin meer dan mijn eigen moeder. Want mijn eigen moeder werkte ook in de winkel. En, Lange dagen dus. ja, en zij was een type, dan zat ik als klein jongetje. Daar is denk ik mijn verbeelding ook gegroeid. Want af en toe was er geen bal te doen thuis. Dan zat ik achter de deur van de winkel te wachten tot zij van die katja-dropjes onder de drempel doorschoof. En fascinerende vrouw. Die denk ik nooit getrouwd is geweest omdat ze te veel van de vader hield. Praten ze ook ongelooflijk mooi over. En dus toen was ik 1, 2, 3 jaar bij wijze van spreken. Is die taal bij mij, dat is als een soort positief gif in mijn brein gedouwd. Dus die klank laat je nooit meer los. Dat zie ik bij mijn eigen kinderen ook. Hoe vroeger je een taal aanleert. Die zijn perfect in Engels, Afrikaans en Nederlands en Xhosa. Dat is een zwarte taal in Zuid-Afrika. Gewoon omdat ze dat altijd om zich heen gehoord hebben. Maar er kwamen dus heel veel jeugdherinneringen boven. Toen is het voor het eerst juist. Dat is eigenlijk een goeie. Want ik ben veel aan het terugreizen in de tijd. Omdat ik voel dat ik dat op mijn moment nodig heb. Om een beetje te achterhalen hoe ik... En toevallig kwam zij terug op mijn vizier. Je hebt zo'n regressietherapeut in Rode. In is dat Groningen of Drenthe? Ik weet niet precies, op de grens staat, daar onder Groningen. Volgens mij is Drenthe. Maar, Ja. ja. Maarten Oversier, interessante gast. En ik had het met hem erover. En toen, daar was een gesprek en opeens kwamen er allerlei... want ik heb heel weinig herinnering aan mijn jeugdtijd. Dat is heel raar. Ik denk dat ik gewoon te snel in mijn leven vooruit ben gegaan. En te weinig naast mezelf heb gelopen en te veel voor mezelf uit. Ekkel toen het heel jong, wie is dus? Ja, nee, tot eigenlijk 10 jaar geleden. En toen ontdekte ik, hey Bos... toen er kinderen kwamen, dan kun je dat niet meer veroorloven. Dan kun je niet meer de hele tijd bezig zijn. Je moet met hun ook bezig zijn. En toen voelde ik een beetje, toen werd ik een beetje geaard, zeg maar. En ik had het laatst met hem en opeens kwamen er allerlei beelden terug. Hoorde ik haar ook weer praten. Want ik ben iemand die beeldend, ook als ik schrijf, ik moet dingen voor me zien. En ik heb een heel raar herinnerend vermogen dat ik, als ik iemand zie, dan zie ik opeens... Ik bedoel, weet je, als ik Adrie zie, dan we zitten hier in het Posthuistheater in Heerenveen. Weet ik precies aan welke tafel wij gestaan hebben met Andries, met die vertaler erbij. En dan zie ik alles voor me. Dat is heel raar. Een soort fotografisch geheugen, maar selectief. Dus ik heb het niet, ik kan het niet zomaar oproepen. En het moet dingen zijn die me geraakt hebben. Of waardoor er iets in gang is gezet. En zij was zo'n type. Dus die taal, toen die ik hoorde... ik moet dan eigenlijk nog zo induiken. Ik moet er eigenlijk nog eens induiken wat dat precies met mij gedaan heeft. Want dat is een cruciale fase in mijn leven, omdat ik mijn moeder relatief weinig zag. En mijn moeder zei later, ik heb jou te veel alleen gelaten. Ik zeg, mama, waarschijnlijk had ik anders nooit een liedje geschreven. Want ik zat daar bovenin alleen en ik moest mijn eigen wereld creëren. Had die Jessemiet voortspelen dan? Ja. Ja, dat is allemaal, komt daarvan. En dan zo'n Friesin die op je pad komt. Ja, Vogeltje. Ja, wat een mooie naam. Ja, hè? Vogeltje. Ik had het idee dat een normale naam was. Het is echt een oude traditionele Friese naam. Ja, hè? dit maak ik nog net zo vaak met mij. Nee, maar ik weet ook dat vroeger Vogeltje een naam was. Maar ik dacht altijd dat het met een vogeltje te maken heeft. Maar dat is het niet, hè? Ik weet nou dat is precies. Hè. Ja, volgens mij deels wel, maar misschien ook deels net. Maar, Ja. ja. En Wibrandi was natuurlijk... Ja, een hele- veel Frieser kun je het niet krijgen. Nee, hè? Nee. maar dit is dus een memory lane plaat. Dus, hoe raar dat klinkt. De klanken, de taal. Ja. Ja, toen ik dat hoorde was ik wel... Dan krijgt het zo'n plaat best wel een dubbele lading dus. Dan is het dus net alleen maar een coverplaatje van die. Ja, het is een soort cirkel die rond is. En dat heb ik me nooit beseft. Maar misschien onbewust wel. Weet je, toen die jongens daarmee aankwamen met het hele team, met Sietse ook en zo daarin. En die ik nog kende natuurlijk van toen ik zelf begon de kast ook. Hè? Dus opeens komt zo iemand terug op je pad. Ik denk, God, we hebben nog in Veronica's muziekland gestaan en zo. In een tijd van je leven dat je absoluut niet weet wat er aan het gebeuren is. Maar opeens komen die jongens met al die vertalingen en goede vertalingen hoor. Ik vind het echt heel goed gedaan. Ja, maar je bent echt een man van taal, hè? Ja. Ja, en het moet iets toevoegen, weet je. Dat ik denk, het Fries heeft een karakter. Ja,
Ik bedoel, die Romeinen, die hebben het nooit tot hier gehaald. Weet je, die durfden niet meer. Nee, net niet, nee. Eenmaal de oude Rijn voorbij. Dus ik denk dat ze bang waren voor de Teutonen. Hè? Zweden, Ieren, Schotten en die Friezen. De rest, wij zijn er allemaal wel. Onder de rivieren zijn we allemaal ver-Romeinst. Maar er zit iets in die taal wat een oerkracht heeft. En het is natuurlijk, het zegt iets over een cultuur als je een taal kunt behouden. Dus in het Afrikaans ook. Dus daar zitten mensen in die hoe moet je dat zeggen? Trots is altijd, vind ik, het verkeerde woord. Maar weten dat taal, dat is onze identiteit. Als mensen vragen in Zuid-Afrika, waarom moeten jouw kinderen Afrikaans leren? Ik zeg omdat ze de liefdesbrieven van hun voorouders moeten kunnen lezen. Want daarin staat eigenlijk wie jij bent. Hoe dicht zit die taal nou inmiddels in die? Ja, die zit er wel heel... Was ik wel platen maken in het Zuid-Afrikaans? Ja. Ja, en Bitter Lief, de titel, is een Afrikaans nummer. En waarvan ik dacht, dat moeten we even apart houden... totdat die Jo Franke zei van, kust mijn kloten. Je moet hem erop zetten, dat is uw beste nummer. Oh, je Vlaams is ook goed trouwens. Ja, hoor. ja. Ja. Wat is thuis eigenlijk voor die? Waar mijn taal gesproken wordt, in welke vorm dan ook. Of het Fries is. Ik was met de kinderen, met mijn vrouw in Noorwegen. Nou, dan bestel je in plaats van een pannenkoek een pannenkakker. Pannenkaak. Ja. Oh, en hij is een roltrap, een roltreppen. Ja, dan ben ik toch thuis. En dan is het Fries nog een stap verder eigenlijk dan het Noors. Hè. Daar moet je... Maar als je dat is met Afrikaans ook. Als je bijvoorbeeld in het Afrikaans beseft... dat alle Nederlandse woorden... dat daar de middelste medeklinker tussenuit valt. Dus regen wordt rien. Bodem van een glas is die boom. Ogen wordt oer. Dan ben je snel vertrokken. En dat is in het Fries ook. Je moet net... de ruggengraat van die taal, als je die kan pakken, dan spreken is nog een ander verhaal. Dat zou ik bijvoorbeeld in het Fries ook niet zo snel doen. Het Afrikaans heeft me dat 10 jaar geduurd, hoor, voordat ik dacht van, nu waag ik de sprong. Ben je dat dan wudden of ben je de klanken? De klank. Vooral de klank, hè? Ja, woorden heb ik geen enkel probleem mee, maar want je kunt... de klemtoon, hoe is de melodie erin zet? Als ik nou een beetje Afrikaans ga praten... Hè, dan moet ik dit toch zo ongeveer doen... zoals de Afrikanen dit zou doen. En nou gebruik ik nog baie Nederlandse woorden. Hè. Maar het is baie snaaks. Jij zegt baie snaaks aukie van die Friese radio. En het is lekker om hier in Heerenveen bij jullie te keier. Hè. Als ik dan doorga, dan kom ik erin. Maar mijn kinderen leerden natuurlijk vanaf dat die geboren werden, was dat hun moedertaal. En ik begrijp nu ook waarom dat moedertaal is. Want je wordt natuurlijk in de buik van je moeder, hoor je voor het eerst die klank. Dus wij vaders zijn echt... we hebben geen schijn van kans. En mijn kinderen praten ook Afrikaans met elkaar. Hè? Onderling? Ja. Ja. En dan schakelen ze over naar Nederlands met mij. En dan weer onderling Afrikaans. En dan zie je, terwijl ze groter worden, hoor je hoe die taal in die mondjes komt te liggen. En zo heb ik het geleerd. Dus als ik met een Friese vrouw getrouwd was, dan had ik nu perfect Fries gepraat. Denk dat ik. zit er dik in, ja. Door Maar je goed. kinderen. Ja. Want ik vind het wel belangrijk dat ze die taal leren. Nou ja, en in dit geval mijn Zuid-Afrikaanse, de liefde. Hè? Ja. Het Zuid-Afrikaans. Die taal mag Ja, natuurlijk echt beklijven. jij zelf Zuid-Afrikaans is prachtig wat jij doet. Ik begin haast mij te pruttelen. Ja, ja. hoe zit dan dat hele Vlaamse er weer tussenin? Want, Ja, dat weet ik ook niet. nee, maar is dat wel een basis voor die? België? Ik denk dat ik België nodig had om een beetje te leren waar ik vandaan kwam. Want dan ben je op een gegeven moment naar Antwerpen verhuizen. Ja. En dat Ik weer ging daar naar de toneelschool. En ja, daar heb ik een ook- belangrijke stap in je leven. Denk ik. Ja, en daar heb ik de keuze gemaakt om de muziek in te gaan. Dus, en het goede van België is, het is echt een totaal ander land. Ja. Het is surrealistisch, alles ligt onder de tafel. De mededeling die gedaan wordt gesuggereerd. Terwijl wij in Nederland, of je nou van Limburg komt of Friesland, wij zijn iets directer. Hè? Wat zeggen ze in Kaapstad over zo Engelsen zeggen dan tegen mij, you people from Holland, you know, those kind of English people, very, very uptight pronunciation. You are too honest to be polite, and we are too polite to be honest. Ja, precies. Ja. Zo dat. En dat heb je, in België is dat ook, want daar is veel beleefdheid. Ik moest in het begin erg wennen, hoor.
Want ik kwam van Utrecht, daar had ik gestudeerd. En zo in Antwerpen. En dan, ik had een mening. Nou, dat had je helemaal niet daar. Zo van, jij denkt dat jij iets weet? Gaat maar terug naar Holland. Als je het weet, gaat maar terug naar Holland. Hier zwijgt je de eerste 2 jaar. En daarna mag je misschien iets zeggen. He, zo de directeur van die toneelschool. Old school. Ja, old school. Goeie... En toen leerde ik wel heel erg hoe Nederlands ik was. En ik denk dat ik dat gewoon zocht. En ik vond het een hele goede opleiding. Het was 6 dagen per week. Het ambacht leren. Zo niet de wollige praten over... ik voel dit gewoon, weet je. Ik voel dit. Dacht ik, nee, dikke... Er is ook een kant aan muziek. En dan pak de Bach-kant. Beethoven, dat is tot het grootste, de hele heelal willen pakken. En Bach is gewoon... Begin eerst maar eens met een bloempje op muziek te zetten. En als je dat bloempje heel goed op muziek hebt, heb je eigenlijk het hele heelal al. Hè? En dat is meer de Belgische manier toen. Ambacht. Leren, zwagen en luisteren. En dat was voor mij wel goed. Maar er leeft eigenlijk in 3 werelden constant. Ja, maar dan wat je net zei, waar kom je dan thuis? Thuis is waar je taal gesproken wordt, op welke manier dan ook. Die je herkent als je gevoelstaal. En in het begin vond ik het lastig en nu is dat zo verfrissend. Zie je het bij mijn kinderen ook. Ik dacht, wat doen we ze aan? Weet je? Want die zitten op een gewone school in Kaapstad en op een gewone school in België, net op de grens met Nederland. En mensen zeiden van, je bent zot geworden. Nee, dat kan toch niet? En Nederlanders zo van, hoe doe je dat, Stef? Zo van... En als je die scholen meekrijgt, en dat is gewoon in Kaapstad is de Afrikaanstalige school. Dus en Engels-Afrikaans zijn alle 2 de voertalen daar. En christelijke school, dus die zijn nogal stipt. Maar toen wij aankwamen, ik zeg met het hoofd een gesprek aan. En ik zeg van, weet je, dit is onze situatie. Ik moet hier zijn om te werken, maar daar ook. Wat zijn jullie mogelijkheden? En die vonden het fantastisch om mee te gaan in het avontuur. Die hadden zoiets, voor die kinderen toch geweldig. Dus niet dat het systeem belangrijker is dan het kind. Maar het kind is de eerste plek. En dat vergeten wij soms wel eens in Nederland. En dat het systeem dienstbaar moet zijn. Maar ze moeten oppassen. Ja. Waar mogelijk. Ja. En de Belgische school ook. Want er was, dat is niet gemakkelijk. Het is niet gemakkelijk, meneer Bos. Maar we vinden wel een weg. Hè? Want dat is dan ook het voordeel in België. Die marchanderen gewoon om de regels heen. En toen dacht ik en mijn vrouw hadden zoiets van... we willen dat zo lang mogelijk volhouden. Maar inmiddels zitten er alle 2 op de middelbare school. In Gent en in Kaapstad. En het blijft gewoon doorgaan. Ik dacht, na de lagere school kun je het vergeten. Maar we komen ook in een tijd, ook uit corona natuurlijk... waarbij elk schoolsysteem... Wat was het nog tijdens corona? Wij moesten het gewoon thuis zelf doen met die gasten. Dus er is op de een of andere manier... een soort juiste moment van losheid... En ik vind, heel eerlijk gezegd, het is mij niet altijd... De scholen zijn bedoeld dat je ook leert leven. En ik weet niet wat het allemaal nog waard is, al die diploma's over 10 jaar. Maar ik vind wel dat als mijn kinderen veel talen kennen... en een brede blik op de wereld... Hè, en dat hebben ze wel omdat ze in Kaapstad zien ze mensen... à volonté langs de straat liggen die niks hebben. En de wereld kennen hier. Ik hoop dat ze dat... een brede blik oplevert. Misschien is het ook niet zo. Nou ja, de nieuwe generatie die had een heel andere blik op de wereld. Tuurlijk, door internet alleen al. Die hebben met internet opgegroeid. Ja, op de leeftijd van mijn band, bij wijze van spreken, zit ik nog op de Brommer en wist ik net volle verder dan het volgende dorpje. Ja. Ja, die kids, want zien we, die zitten vanaf jongs af aan, had die de wereld binnen natuurlijk. Hè? Ja, dat is ook een... Dat is een totaal andere visie natuurlijk. Hè? En dat zie ik wel bij hun. Als je vraagt van waar kom je thuis, voor hun is dat veel minder een vraag. Ik kom uit Veenendaal, weet je. Dus ik ben echt een jongen van een boerendorp. Dus om naar Utrecht te gaan was voor mij al een gigantische stap. Wereldstad. Ja. En dan naar Antwerpen, een ander nog groter, ja. Buitenlander. En eigenlijk, maar om heel eerlijk te zijn, kijk ik altijd nog... is mijn wezenlijke horizon is de horizon van de Gelderse Vallei. Of van Nederland. De vlakke lijnen. En voor hun is dat minder belangrijk, denk ik. Maar daar ligt ook een probleem natuurlijk voor die jonge gasten... dat ze dikwijls al verweest zijn voordat ze zijn geboren. Omdat die worden zo'n grote wereld ingedenderd. En ik ben er nog een van het dorp van Wim Sonneveld. Van een slager en een bakker en de postbode. En
En dat bestaat allemaal niet meer natuurlijk. Elke tijd had wat. Ja, want ik ben niet resentimenteel, moet ik eerlijk zeggen. Maar dat is wel mijn... Als ik zo vandaag Friesland binnenrij, daar langs Woudsend, daar begint het eigenlijk zo. Dan dat water zo rechts, links, die oude Middenzee. Want ik zie dan allemaal oude kaarten voor me zo. Dan ben ik... hoe moet je dat zeggen? Dan denk ik echt van, ik ben een jongen van dit deel van de wereld, hè. En dat krijg je er net weer uit. Nee, ik heb de Tafelberg, zie ik altijd voor me als we in Kaapstad zijn. Maar dit blijft voor mij een ding waarvan ik denk, ben ik nou in de Efteling terechtgekomen? Of hebben ze dat ding gisteren neergezet? Als het vlak wordt, dan kom ik thuis. En dan eerst denk je een vogeltje. Ja, vogeltje bij Brandy. Dank u wel. Ja, heel graag gedaan. Zij Stef Bos, als speciale gast die hoort in dit 1-op-1 parteer van Noorderwim. Adrie de Boer, de nieuwe single is uit. Album staat ook wel op internet. Alles gaat te krijgen dus met dat project van Stef Bos, oerzet naar het Friesk. En hij is ook te beharken als podcast natuurlijk. We komen er ook een tijdje op waarom, want Adrie de Boer is dan weer te gast op televisie met een speciaal project. Mij, inderdaad, werk van Stef Bos. En dit is hem nog een keer. Adrie de Boer en de Frieske versie van die grutte Stef Bos hit. Heid. Papa. Ik had dezelfde eren en ik krijg die kino om mijn snuit. Je hebt iets wie driftig, je hebt iets wie toch driftig, maar we hebben onze rest nog voelen. En we zitten naast een waan, uit en terug het er wat zijn. Voor alles was te dorst, heb ik dezelfde wij belijn. Heid, ik klik je